Het was een mooie troonrede. De koning sprak het heel mooi. Ik vond het belangrijk dat er ook gedacht werd aan de mensen op Sint Maarten, waar de vreselijke orkaan huis gehouden heeft. Dat de verbondenheid werd uitgesproken en ook de belofte om te gaan helpen, dat vond ik heel mooi. Verder was het een terugblik op 5 jaar Rutte 2. Met toch wel het meest bijzondere punt, het geld dat is uitgetrokken voor de leraren in het primair onderwijs. Hè, dat we daar extra geld voor over hebben. Beetje cliché eigenlijk is het. Je voelt het net inspirerend. Nee, maar dat heb ik ook nog nooit gevonden van het troonrede. Ja, er sprak weinig elan uit, geen erg opgewonden toon. Dat past natuurlijk ook wel bij de situatie waar we nu even in zitten. Was er ook al een beetje D66 geluid in deze troonrede? Jawel, het onderwijs, koninkrijkrelaties, daar zijn wij toch ook altijd wel een groot voorstander voor. En klimaat en milieu, dat is natuurlijk super belangrijk. Zit er al een beetje ChristenUnie-invloed in dit verhaal? Een lietsbietje. Maar het zal toch echt veel meer te merken zijn in het nieuwe regeerakkoord. Waar we aan meeschrijven. En ik hoop dat we daar binnen afzienbare tijd echt uit zijn. Het is natuurlijk een gekke situatie dat er toch een begroting is gepresenteerd. Dat er toch een troonrede is. Maar eigenlijk de regeringsverklaring met een beetje goede wil over een paar weken voorgelezen zal gaan worden. Dus iedereen houdt een beetje zijn kruid droog, denk ik. Wij zijn nu met meer Noordelijke Kamerleden. Dus volume telt ook. En we hebben ook een WhatsApp-groepje, dus dat moet wel goed komen. Nou, het is natuurlijk waar dat het economisch beter gaat. De cijfers zien er mooi uit. Maar heel veel mensen hebben het gevoel dat het langs hun heen gaat. En heel veel zorgen, ook over veiligheid, terrorisme, radicalisering, die blijven. We zien dat er te veel mensen zijn met een inkomen waar ze gewoon niet van kunnen rondkomen. En dat moet echt veranderen. Dus ook voor een komend kabinet is het ontzettend belangrijk om te zorgen dat we het voor de Nederlanders beter maken. Niet alleen financieel, maar ook als het gaat om veiligheid en om je volksgezondheid bijvoorbeeld. Dus ik hoop ook dat wij ons als Noorden wat als energieprovincie of provincies op de kaart kunnen zetten. Maar wat ik zelf in mijn eigen portefeuille nog iets erger vind, is dat men een greep in de kas doet van de ontwikkelingssamenwerking. En dat vind ik echt heel bezwaarlijk. We zitten hier in een kamer al heel lang te praten. Ja, dan moet het ook een keer afgelopen zijn. Dus het zou heel mooi zijn als we snel daar een punt achter kunnen zetten. Stel mooie paarden, een koets, een koningin. Wees blij dat je het zo kan vieren. Mooi toch?